Dit is een vikingsleutel uit het jaar 900 van 1000 ongeveer. Die heb ik in Verwedderde gevonden, vlakbij mijn woonplek in Halm. Op een aangeroepen terp, daar is hij aangekomen. Ik heb hem dus zuid de groen hellen. Ik heb hem even onder de kraan aangespeeld. Ik had er verder niks aan doen. De echte originele patina-kleur zit er nog op. Er zijn maar heel weinig vikingvondsten gedaan in Nederland. In Wieringen bijvoorbeeld, eiland Wieringen. Er zijn een paar schatvondsten gevonden. Maar in Friesland, we weten wel dat er vikingen geweest zijn. Maar er zijn niet zoveel vondsten die echt aan de vikingen toe te schrijven zijn. En die sleutel is dus echt heel bijzonder. Wat zie je er nou met Wan? Nou, ik ga hem gewoon in de vitrinekast lezen bij mijn mooiste stukken. Dus daar heb ik in de haal een vitrinekast en daar laat erin. En ja, dit is meer de emotionele waarde als het geldwaarde wat er heeft. Dus ik verkeer hem net. Ik zoek overal, hè. Dus, Maar een detector? Maar een detector, ja. Dat is een leuke hobby, dus alleen ik heb dit hele bijzondere munten gevonden. Ja, heel slechte kwaliteit, maar ja, ze zijn nog wel leesbaar. Het is wel leuk uit weten waar het gemaakt is. Ik dacht eerst aan Tiel, maar dan staat er minder op. Deze minder later, de tijd van de Deniers, Frankies of zo. Ja, maar waar komt die vandaan? Ja, maar dan moeten we echt gaan zoeken. Er staan maar een paar letters op, hè? A, V, F, T. We kunnen hem fotograferen en dan gaan we het later op zoek. En dan publiceren we het in ons magazine. Dat vind ik wel heel leuk hoor. Ja? Ja. Waar hadden jullie hem voen? Nou, dit is tegen Marsum op een stuk bouwland. Bij de Loopbrug weet ik, de Marsum. Nou, daar tegenover daar liggen een aantal stukken bouwland en daar vond ik deze. Met ook nog een aantal duiten. Het is een hele mooie hobby. Het is zo leuk als je een mooi signaal krijgt en dan denk je, oei, wat is het? Ik ben ook een verwoed eierzoeker en naastoren, maar dan vind je een nest. Dan zeg je, oh 1, 2, 3. Maar bij de metaaldetector weet je het nooit. En dat is het spannende, dat is het leuke.